De link OM TP-Link Archer T3 un nano USB adapter met korting te kopen is vast GZ in de erste reactie, dus vergit die zeker niet te checken voordat je verder liest. Vandaag nemen we deze compacte draadloze USB adapter onder de loep. In handig apparaat voor we zien laptop of PC snel wil upgraden naar een snellere en stabielere Wi-Fi verbinding. De TP-Link Archer T3 un nano valt met in op dorzi in kleine format. Gestik temin in USB purten vergit bijna dat iger zit. Dit maakt hem ideal voor mensen die wil onderweg zijn of geungen gedoe willen met grote adapters die witsteken. Wat betreft prestaties kort deze adapter behoorlijk goed. Met een maximale snelheid tot 1300 megabit al secondo, verdil over 400 megabit al secondo op de 2,4 GHz band en 867 megabit al secondo op de 5 GHz band. Is geschikt voor zo'n standaard internet gebruik als streaming in hoge resolutie en online gaming. De duo-band functionaliteit betekent dat je flexibel bent in het kiezen van de beste frequentie voor jouw situatie, wat de connectiviteit stabieler en sneller maakt. Bovendien ondersteunt de adapter mumimo-technologie, waardoor meerdere apparaten tegelijk efficiënt verbonden kunnen blijven zonder dat de snelheid daaronder ligt. In groot voordeel van de Archer T3 un nano is de brede compatibiliteit. Het werkt probleemloos met Windows, vanaf versie 11, en Mac OS X, vanaf versie 10.15, waardoor het geschikt is voor vrijwel iedereen. Het aansluiten is eenvoudig, dankzij USB 2.0, wat nog steeds breed ondersteund wordt. Toch is het goed om te weten dat USB 3.0 sneller is, maar voor de meeste gebruikers is USB 2.0 ruim voldoende. Zijn ook een paar minpuntjes. De kleine afmetingen betekenen dat de antennes intern zitten, wat soms kan resulteren in iets minder bereik dan bij grotere adapters met externe antennes. Daarnaast is de snelheid natuurlijk afhankelijk van je router en internetprovider, dus de maximale 1300 megabit al secondo al in onder ideale omstandigheden. Tot slot, als je in oudere versie van Windows of in ander besturingssysteem gebruikt, kan het zijn dat je extra drivers moet installeren. Al metal is de TP-Link Archer T3 un nano USB adapter in witsteken cause voor we in compacte, krachtige en veelzijdige Wi-Fi adapter zoekt zonder al te veel poespas. Het is een betaalbare upgrade die je internetervaring merkbaar kan verbeteren, vooral als je widige apparaat geen de draadloze verbinding heeft. Vergit niet dat de link OM dit product met korting te kopen vast GZ is in de eerste reactie, dus klik daar snel op OM te profiteren van een mooie deal.